Op 8 maart is de World Press fototentoonstelling los op de Markt in Dokkum. De officiële opening wordt dien toch nimmer minder als journalist Afke Boven, die ook het gezicht van het NOS-journaal is. Er komen hier aan zijn tweeën vrouwen van mij bij elkaar. Dokkum, de stad waar ik geboren ben. De Friese taal, foto's, journalistiek. Nou, dat haast of jouw vrouwen. Dus ja, ik ga hier een heel soort zin in. De foto's van World Press binnen dus confronterend op een soort vlakken. En dat zet die ook aan nadenken. Dus dan just naar een situatie en dan denk je, waar zorg ik nou naar? En dan ga je toch automatisch ook nadenken over die eigen werk en hoe we ons werk doggen of eigenlijk dwaan matten, omdat parsevrijheid toch wel steeds meer in het gedrang komt. De tentoonstelling krijgt ook een uniek Fries tintje. Ik ben grutsk op Dokkum, maar ik ben vanzelfs ook heel grutsk op de Friese taal. Nou, dat je dan bij zulke foto's die over de hele wereld wij komen hier naar Dokkum, dan Friese woordjes bijstenen. Derstien maakt de expositie 140 foto's in de binnenstad. Eén daarvan is Boven haar favoriet. Er is één foto die mij zelf heel bot ongesprekt en dat is van een surfer op de Olympische Spelen die echt een topscore hier en echt tegelijk mij zien plank rjocht zo boven het water en dan staat door van nou, ik ga echt hier een topscore, misschien wil ik wel nummer 1. Ja, die foto houdt me echt letterlijk lucht. Het is een prachtig beeld, het is bij het water, daar hoor ik van. Ik surf zelf echt net zo goed en zeker net zo goed als deze man. Maar dat is echt wel even een heel lekker moment in die hele tentoonstelling. Even zo'n foto die wat oorzien liet, maar wel een heel mooi beeld. Elke nien is van 8 maart al om 11 seizoen welkom om de fototentoonstelling te bezien. En dat hielendal vergees.